We gaan naar Afrika, want gisteren was de laatste dag van het WK wielrennen in Rwanda. Een omstreden WK, want Rwanda is een land met een autoritair regime. President Paul Kagame is al 25 jaar aan de macht. Vorig jaar kreeg hij nog 99,18% van de stemmen. Dat zijn bijna GroenLinks-PvdA-taferelen. Nou, mensen die kritisch zijn op het regime verdwijnen of overlijden op verdachte wijze. Gevangenen worden gemarteld en de oppositie en de pers kunnen niet vrij opereren. Een kritische Belgische journalist mocht bijvoorbeeld het land niet in om verslag te doen van het WK. Kortom, alle ingrediënten voor een heerlijk sportevenement. Weer ouderwets met het bord op schoot een fout regime witwassen. Ik ga hierover doorpraten met sportverslaggever Diederik Smit. Hij is in Rwanda. Ja, Diederik, ja, journalisten kunnen dus niet altijd hun werk doen daar. Heb jij daar nog zelf iets van gemerkt? Nou, er staat hier wel een waarnemer van het regime die ons een beetje in de gaten houdt. Dus, maar die kan geen Nederlands. Dus ik kan volgens mij wel alles zeggen als het er maar een beetje uitziet alsof ik heel positief ben over het land. Dus ik kan gewoon zeggen dat dit land geleid wordt door een moorddadig regime. Het feit dat het WK hier gehouden wordt is een grote schande voor de wielersport. En de mensenrechten situatie die is verschrikkelijk. Dus ja, het is één grote clusterfuck. Oh, clusterfuck is Engels, hè? Dat hebben ze misschien wel verstaan. Ah, ja. Clusterfuck, typical Dutch cake. Het is cinnamon and apple crumble, honey mustard. It's delicious. You should Google it. Don't Google it. Oké. Volgende vraag. Oké, laten we maar snel over wielrennen hebben dan. Wat was het voor WK? Het was vooral een heel zwaar WK. Hier, peloton hapt naar adem na loodzwaar WK in Rwanda. Dit was wel heel extreem. We kunnen wel even kijken hoe zwaar het was. Dit was toen de dameskoers net was begonnen. We zijn vertrokken, officieel. Ja, we zijn al een paar minuten bezig. De eerste renners die hebben het gewoon al zwaar. Ja, dat zie je niet vaak. Dat wielrenners bij het startschot al denken, oh, dit is helemaal niks voor mij. Nee. En hoe lang moesten ze hier nog? Ze moesten hier nog 162 kilometer. Van de 164. Oh ja, de laatste loodjes wegen het zwaarst. Ja, ja het was een hele zware koers. Dus voor de renners was het belangrijk om daarna ook weer goed te herstellen. En tegenwoordig gaat het natuurlijk met ijsbaden, herstelshakes, die gelletjes, vloeibare voeding, dat soort dingen. Hè? Heel professioneel. En je hebt Bauke Mollema. Wat heb jij nou aan je stuur hangen? Oh, lekker zakje chips, man. Krijg die gels en die zoeterij niet meer weg. Ja. Helaas, voor Mollema was het wel chips met de nieuwe smaak gels en zoetigheid. Dus ja, voor hem was het uiteindelijk een loodzwaar WK. Het was sowieso niet echt het WK van de Nederlanders. Tijmen Arendsman bijvoorbeeld, die was niet in heel goede doen. Dat zag je ook al bij zijn voorbereiding op de tijdrit. Hij is Nederlands enige deelnemer bij de tijdrit voor de mannen. Maar de verwachtingen zijn niet al te hoog. Hij liep 2 weken geleden bij een valpartij een gescheurde bilspier op en een gekneusde heup. Daarnaast is hij niet helemaal fit en hij heeft zich ook amper voorbereid op dit onderdeel. Nee, eigenlijk dit jaar eigenlijk helemaal niet. We hebben Ook niet getraind? Nee, eigenlijk niet. Niks speciaals. Eigenlijk het hele jaar niet. Hoor ik nou dat je een beetje verkouden bent? Klopt dat? Ja, dat zou wel kunnen. Al echt al een week of zo, denk ik. Ik heb nog nooit zulke lage verwachtingen gehad van wie dan ook. Ja. Nou ja, uiteindelijk werd hij nog 9e van de 54 deelnemers. Oké, dat doet me wel een beetje denken aan die kinderen op school die dan zeiden dat ze niet geleerd hadden en dan toch een 9 haalden. Ja, en dit is bijna dat je een 9 haalt terwijl je van tevoren zei dat je nog maar een paar maanden te leven hebt. Ja. Nou, wel knap in elk geval. Maar dat waren dus de Nederlanders. Maar wie heeft er dit weekend gewonnen? Bij de mannen won Tadej Pogacar. Die heeft dit jaar zo'n beetje alles al gewonnen. Vorig jaar werd hij ook al wereldkampioen. En de vraag is dan altijd bij iemand die zoveel wint, hoe lang kan hij het nog opbrengen? Vindt hij het nog wel leuk? Wat is zijn motivatie nog? Pak Froome bijvoorbeeld. Froome die rijdt geen duik in de pak Bona. En die... In de pak bonen? Bona? Oh, Bona, boter. Ja, dat is al boter. ja. Boter. Ik dacht al, misschien een Een uitdrukking. duik in de pak boter. Ja, nee, die ken ik. Maar Bona is toch boter? Ja. Bona. Tja, Michael Bogert, dat is geen 13 in een robijn. 13 in een dozijn is het. Nee, robijn, dat is een wasmiddel. Nou, de wegwedstrijd bij de vrouwen die werd gewonnen door de Canadese Magdalene Valliere. Dat was een grote verrassing, want zij was eigenlijk de grote onbekende. Voor Eurosport was ze zelfs een hele grote onbekende. Het is ongelooflijk. Pak de Wikipedia-pagina er maar bij, Tim. Want ik weet anders echt niet wat ik moet zeggen als ze straks gaat winnen. Ja.
En uiteindelijk won ze dus ook. Dus hoe ging dat dan? Nou, ze hebben die Wikipedia-pagina erbij gepakt. En dat was dan ook wel weer het mooie van internet. Binnen de kortste keren waren ze helemaal expert. Magdalene Valjeris. Leuke vrouw uit Canada. De Canadese. Geweldig. Leuke vrouw. Leuke teksten ook altijd in interviews. Die in 24 de Trofeo Palma Feminina wist te winnen. Dat is op een hartstikke leuke wijze trouwens. En we gaan erbij staan. Want het is fantastisch wat deze leuke Canadees uit Sherbrooke laat zien. Wat een leuke vrouw. Is het ook een leuke vrouw eigenlijk? Ja, op Wikipedia staat van wel. Oké, nou, dat zal het wel kloppen. Maar goed, laten we niet vergeten... dit vond dus allemaal wel plaats in een land met een fout regime. Is daar nog iets van kritiek op geweest? Nou, niet zoveel. Het is natuurlijk een dilemma. Bijvoorbeeld voor de NOS. Want je zou kunnen zeggen, oké, we zenden de sportwedstrijd uit... maar we gaan er in de aanloop daar naartoe geen Rwanda-promotie van maken. Maar je kan het ook wel doen. De WK wielrennen zijn voor het eerst in Afrika. In Rwanda wordt gestreden om de regenboogtruien. De WK wielrennen. Vanaf zondag live bij de NOS. Ja, het is wel een beetje Rwanda-promotie. Ja, en dit is waarom Rwanda dat WK wielrennen wilde organiseren. Ze hebben zelfs oud-wielrenners Bram Tankink en Tom Dumoulin benaderd... om reclame te maken voor het land. Ze zouden dan op kosten van Rwanda daar gaan rondreizen... en dan leuke foto's moeten plaatsen op sociale media. Nou, toen hebben Tankink en Dumoulin volkomen terecht gezegd van... Thank you, visit Rwanda, for such an amazing trip. Wat erg dit, joh. Ja, pijnlijk. Ik moet er wel bij zeggen, Tom Dumoulin ziet inmiddels ook wel in... dat hij misschien een beetje naïef is geweest. Oké, en Bram Tankink? Die is daar nu minister van Landbouw. Oké, Ja. Dus Rwanda heeft het WK wel echt gebruikt voor goede PR. Ja, toch wel. Je zag ook bij de prijsuitreiking... daar had iemand in het publiek een schilderij van de dictator Kagame meegenomen. Oké, ook weer Bram Tankink, denk ik. Ik denk het wel, ja. En Nederland had dus verder ook geen kritiek helemaal? Nou ja, de Nederlandse Wielerbond die heeft wel gezegd van... we moeten daar juist naartoe. En met een goede reden. Tegelijkertijd zien we ook 50 tot 100 kilometer verderop... worden mensen in grote getalen verkracht en vermoord. Zeker. Kun je daar gaan wielrennen? Nou, we gaan daar wielrennen. Ook omdat we echt denken dat we daar kans hebben om te winnen. Laat dat duidelijk zijn. Ja, want laat dat even heel duidelijk zijn inderdaad. Het zou natuurlijk absurd zijn als we in zo'n gruwelijke dictatuur zouden gaan wielrennen... als we geen kans hadden om te winnen. Ik bedoel, anders zouden die mensen helemaal voor niks worden verkracht en vermoord. En ja, bovendien hebben ze hele goede chips. Ja, precies. Was er dan geen enkele renner die iets zei over het regime in Rwanda? Ja, er was één renner die er nog wel iets over zei. Dat was de Belgische renner Kevin de Kuylaar. Volledig genegeerd door de journalisten. Maar dat was de enige die de mensenrechten nog kort benoemde. En ik sprak hem kort na de finish. Kevin de Kuylaar, je wordt hier 28e. Hoe zwaar was het? Oh ja, het was zwaar alleszins. Maar ja, ik denk dat het gemiddelde oppositielid in Rwanda toch een pak zwaarder zal hebben. Als je ziet dat onder het huidige regime de oppositie en de vrije pers bijna onmogelijk worden gemaakt. Als je ook ziet dat ze steun geven aan een rebellengroep in Congo, waarvan Amnesty International ook zegt dat ze kindsoldaten recruteren, terwijl dat er oorlogsmisdaden worden gepleegd. Van de regering onder verdachte omstandigheden verdwijnen en dat gevangenen gemarteld worden. En pas op, ik snap heel goed dat westerse landen ook afhankelijk zijn van Rwanda voor grondstoffen. En ook omdat ze vredestroepen sturen naar landen als Mozambique, waar bijvoorbeeld Franse bedrijven dan weer aardgasvelden hebben. Maar ja, kom aan zeg. Oké, nou, 28e plek, geweldig gedaan. Ga lekker uitrusten. Ja, Kevin de Kuylaar, hij heeft het gewoon goed gedaan. Goed gedaan. Hij reed een heel knap WK. Hij zit op dit moment nog vast, maar we blijven dat volgen. Oké, helder. Dankjewel, Diederik vanuit Rwanda.